het is modderwieken. Ja. Modderwieken? Ja. Onder de modder dus. Dat is ik apart. Nee. Wie heeft dat nou bedacht? Dat weet ik. Ik denk dat iedereen wel iets in binnen hier weet hoe leuk het is om een wetter en zon en direct te botsen. En we zitten hier op een borkerij, we gaan protten rond en wie willen dat ook heel erg stimuleren. Ik juist helemaal bruin, mijn hier, mijn hollen, mijn broek, mijn shirt, alles. Maar dat is toch heel verkeerd? Je moet het toch een beetje skinny kleren aanhouden? Nee, dit ben dus al de kleren. Je denkt nou extra naar beneden gelieten. Dat is heel het plonsen, dat is heel op de bed. En een gist op de kont. Ja. Maar en wat is het leukste? Dit. Ja? Ja. Tomorrow way too far away, and we can get back yesterday. But we young right now, we got right now. So get up right now, 'cause all we got is right now. Tomorrow way too far away, and we can get back yesterday. But we young right now, we got right now. So get up right now, 'cause all we got is right now. Hierop hebben we een moddertuin, een modderwetterplassen en een keukentje. En daar kan ik naar hartelust modderen. Een keuken in de modder? Een keuken in de modder, dat kan je hier al een keer. Als je wat potten en wat pannen en wat lepels haast, dan haast ik samen een keuken of een restaurant en dan kan je zantaartjes maken met schelpen, met steentjes en... Wat een lui ben je. Dat valt me bij me wel redelijk normaal, maar hier stappen wel creatieve geesten op, zei het wel. Ja. We young right now, we got right now. So get up right now, 'cause all we got is right now. Hey! Oh, lekker. 'Cause all we got is right now. Doe je? Nou, dat man. Ben je weer op paard? Ja. Mooi. Wat ben je man dan? Nou, we praten het nice even, hè? Net andervolle. Hey Johan, hoed op. Ik ga een hoed op. Ja, het is koud, hè? Je ziet dat bij mensen van Kwissekwansje. Dat is als het ware de burgemeester van Huis. En die Ja. maakt er echt wat uitspringen. En hoor. dat is de spreker, dus. Pierre redden we het wel. Ja. Nee, maar wat we kunnen merken, dat we zitten een beetje in de voorbereiding. Zo. Dat dan Dus jij hebt er wel zin in? altijd. Bij dit feest? Oh, dat probeer je wel dit al nog, Ja? hè? Dat ouderwetse dwarsfeest nou een beetje benaderen. Hè? Ja. Het ouderwetse dwarsfeest? Ja, nou, het is uiteindelijk zo, je kan nou elke dag wel feest hebben, maar de merken zat het verhinnen weer met de draaimolen en de shit en dat is er net meer natuurlijk. Maar we proberen wel maar het keertje en wat speeltje dan. Kom door de Maar trekken. we hadden we willen, dan waren we er mooi. En weet van de kant. Dit ark is eigenlijk hartstikke groot voor zulke liedjes dwarpen. Hè? Dat weet je. Ja. Maar het ouderwetse merk ik ervoor. Daar Ja. ben je hem voor. Nou ja, vind ik wel hoor. Want daar een maalkoor, het hele gezin, de band en ouden, daar een maalkoor nog eens feestmaals We kunnen. hebben meteen goede innemers, dus Ja, die dat- hebben er ook bij. Die hebben er ook bij. Goeie innemers? Ja. Wat neem je dan in? Nou, dat is meestal geestrijk voort. Nou, en dan is het echt gezellig. Geestrijk vocht. Ja. Dat is geen limonade, denk ik. Nee, nooit. Nee. Dus je hebt een pittig weekend voor de boeg. Nou, ik net zijn bot, maar mijn maat al. Ja, nee, wij zijn meestal de laatste die ik erop stappen. We zijn altijd, het kind nog gezelliger worden, dus dan blijven we nog even. Dus ik ben meestal de eerste en de laatste.